Wil jij een video opnemen in de Do-It-Yourself Studio? Dat doe je door de volgende stappen uit te voeren. Houd de knop Webclip to Go net zo lang ingedrukt totdat je de stem van het systeem hoort. Starting the power-up sequence in the Webclip to Go studio. Klik met de muis op een willekeurige plek op het scherm. De melding This device is shared by multiple persons verschijnt nu. Klik op OK. Log met je Saxion gebruikersnaam en je wachtwoord in op de gebruikerscomputer. Download je presentatie op de PC. Dit kun je doen door Google Chrome te openen en met je Saxion mailadres in te loggen op mijnsaxion.nl. Ga vervolgens naar OneDrive om daar je presentatie te downloaden. Als de juiste presentatie op de computer is gedownload, open je het programma Autonomous Webclip to Go Controller op het bureaublad. Start een nieuwe sessie. Klik het template Do-It-Yourself Studio aan. Zo heb je de juiste instellingen en layout om op te kunnen nemen. De eerste slide staat automatisch ingesteld als Start Slide. Dat is een witte slide. Deze slide zorgt voor de Saxion intro. Check of de overige slides op de gewenste indeling staan. Bijvoorbeeld left in of right in. Let op, wijzig de layout van je presentatie niet. Je ziet de wijzigingen namelijk niet meer terug in de video. Als alle gegevens kloppen, klik je rechts onderaan op voltooien. De PowerPoint wordt nu klaargezet in de Do-It-Yourself Studio. Zorg dat de deur naar de studio dicht is wanneer je gaat opnemen, zodat er geen achtergrondgeluiden te horen zijn. Wil je de hoogte verstellen? Dat kan met de pijlknoppen naast de camera. Zorg ervoor dat je op ooghoogte van de cameralens in beeld bent en dat je de autocue kunt lezen. Ga vervolgens op de voetsticker staan om de video op te nemen. Als je er klaar voor bent, start je de opname met de afstandsbediening door op de startknop te drukken. Zodra je de opname start, laat de autocue de door jou geschreven teksten in de notities van de PowerPoint zien. Deze knop gebruik je ook om naar de volgende slide te gaan. De hoestknop zorgt ervoor dat het geluid tijdelijk niet wordt opgenomen en gebruik je als je tijdens het opnemen moet hoesten. Voor je zie je het bedieningspaneel. De snelheid van de autocue pas je tijdens de opname aan door op de pijltjes van het bedieningspaneel te drukken. Wanneer je opnieuw op de startknop drukt, start de PowerPoint weer van vooraf aan. Maak je tijdens de opname een fout? Neem dan een korte pauze en neem het stuk dat fout is gegaan opnieuw op. In het bestand op video.saxion.nl kun je dit stuk er later uitknippen. Ook kun je ervoor kiezen om de gehele opname te stoppen door op de rode knop Cancel opname te drukken. Je bestand gaat dan verloren. De opname stopt automatisch na de laatste slide. Dit kun je zien aan de outro met het Saxion logo. Je kunt nu weer teruglopen naar de computer. Klik rechts onderin op Sessie beëindigen. Je krijgt nu een overzicht van al je opnames. Als je meerdere opnames hebt gemaakt, zie je deze hier onder elkaar staan. Het bestand dat bovenaan staat is de meest recente opname. Je uploadt de video op video.saxion.nl door te klikken op Uploaden naar Kaltura, het videoplatform van Saxion. Zorg dat je deze optie altijd aanklikt, anders ben je de video kwijt. Controleer voor de zekerheid op video.saxion.nl of je video geüpload is. Daarna kun je het systeem afsluiten. Sluit alle vensters. Druk nu de on/off knop een paar seconden in, zodat het systeem uitschakelt. The Webclip to Go Do-It-Yourself Studio will power down now. This will take approximately 1 minute. You do not have to wait for this. Vergeet niet alle deuren op slot te doen en de sleutel in te leveren.